dat is een kochstukje, dat is dan Trina en een telefoon. U heeft bouw jeder telefoon. Mattes liet het zich ook aanleggen. Dat wordt toch zo gemakkelijk. Hij koos met iedereen in het dorp kallen, ohne van de stoel op te staan. De eerste dag maakte hij nog flinke broek daarvan. Dan Trina wilde daarvan niet veel horen of weten. Ze pakte het niet aan. Op een goede morgen zei Mattes, Trina, ik moet eens even naar de schreiner gaan. Wenn nu het telefoon belt, moest u toch maar in straat gaan. En dan zei ze die naam en hoort dat wat ze zegt, oder wer het zegt. Ik ben de bang, zei Trina, maak maar dat du terugkomt. Corby was in telefooncel. Daar stuurde Mattes op aan en riep Trina aan. Trina liet het lange bellen, maar Mattes heeft geduld. Trina steht voor de apparaat en zegt zo voor zich, zou ik nu of zou ik niet? Ze geeft zich in een hoek en neemt de hörer af. Ja, hier is dan Trina. Mattes in de cel zegt op Hochdeutsch, entschuldigen Sie, Tante Trina, ich bin vom Telefondienst. Ich will kontrollieren, ob Ihr Telefon in Ordnung ist. Ja, jetzt ist alles in Ordnung. Das ist schön. Aber hören Sie mal, liebe Tante Trina, haben Sie heute Morgen Hering gegessen? Maria Johann, wovon wisst ihr das? Ich rieche das, sagt Mattes, und das anger ein. So geht, habe ich so leven noch nicht gehört, dass man door zo de wit weg ruiken kan. Babbelde Trina. Wie Mattes hem komt, zo Trina nog immer voor het telefoon en schot met de kop. Ik pak de klommel niet meer aan. Er was een kerel aan de telefoon, der rook, dat hij in de hieren gegeten had. Wat had de kerel wel gedacht, wenn ich dat Stinkjes gegeten habe, wat du diese Morgen hab's liegen lassen?